me nou een groot moeilijkheid te horen kunnen. Waar ik aan gevangen. Ja. Ai, kom maar. Hoe nou waar zo'n moeder slaap aan het Toen was mijn jaar, ik het weggevat. Ik beloof, ik sta op die topsteek. Bij je van die rippers wonnen hoe mijn kop week. Maar ik zal nooit afzoen, niet fok breek. Maar nooit support die man als kruks als ik optreed. Kon dan nog al worden wat ik naks was. Toen alle mijn dromen als het zou vat. En toen alle scenario ik op die top staan. Wel alle niet worden net zo. Yo man, je gasten te beland, je kan een groot moeilijkheid doen, ja. Koen, wat is het nou weer gedaan? Meneer, niet de video gezien niet. Wacht, ik kom met volgende dag. Ik kom met Ay, oh, kapag klesen, ayang gasten man. Naas wa ana dang nga may bro, demand ba dang wa may wana say gosa para isla dat ik kasteel het me bro. Man, hij is mijn mami bro man. Hij denkt nooit geschoten toch? Naas nog uitgeschoot me bro, ik wacht nog voor Ialda me bro, Ialda moet die dang ko uitgeschoot man. Ja, mijn bro. Om het toemaken bij ding man. Wala ba dang ma wala dang wat ik kan sa doen, het is om hier ik kom ba duidelijk. Wala hindi ka rin so klappen mo mo man sinjay. Sais ko sa ana buta mo man, steek ay buta mo. Hij zegt, hij is een keer wat hij man doen, bro. Hij is Toen een alle keer. scenario ik op die top staan.